Dat is de Ducati. Diafilm V4. En dat is de volgende testrit, dat ik ga straks doen. Ja? Hoe zit ons spoor? Aan Nederlands, Frans? In Nederland? Nederlands. Als je jij zit nu in je In het spoor? Ja, ja. Dus jij kunt al rijden, dan kun je veranderen. Hè? Dan doe je gewoon zo en dan zit jij in het spoor. Ja. Maar eigenlijk, wat je al rijden is eigenlijk het gemakkelijkste. Hè, want dat is, jij zit nu in de menu. Hè? Ja. In de menu kun je dat niet veranderen. In de menu kun je je karakteristieken van je motor en je tractiecontrole rijden. Maar dat is een beetje te veel nu. Je moet eigenlijk gewoon nu zien als je rijdt, 2 seconden duwen op, en dan kun je van touring naar sport. Voilà. Ah ja, oké. Ah, zo veranderd, oké. In de menu gaat het echt Op alles? Ja, dan gaat het op alles. Dan kun je zeggen, uw stopping, uw tractiecontrole, voor uw vermogen inhouden, voor de dynamiek of smooth rijden. Maar op alle niveaus. Dus je kunt heel veel doen, maar dat is te veel nu. Zeker Ja. als je rijdt, moet je dat niet doen. Ja. Je kunt wel, sta nu in sport. Oké. Moet je eens erop zien of dat jij in full power staat. Maar laat u niet verrassen, want die bakje wel, die, als je kijkt, power die staat nu maximum vermogen. Ja, maximum vermogen, hè. Dat is goed, hè? Ja, hè. Goed, hè? Voilà, dan gaan we gewoon terug, hè. Terug. Hoeveel pk heeft het juist? Genoeg, hè. Ja. Sowieso te veel. Voilà. Oké, dat is goed. Merci. Yes. Laat u niet verrassen. Natuurlijk wel in de full power, hè. En natuurlijk wel elektronische correcties. Maar laat u niet verrassen. Oké. Ja, Ducati. Veel kracht alleszins. Heel veel kracht. Amai, dat beet een beetje weg. Oh.
nou woorden. Ik heb niet zoveel woorden voor te zeggen. Ja, en nog pk daarop. Alles niet helemaal op kracht. Dan houden we die gemakkelijker op de grond. Nu ben ik in Toringen.
Echt niet zoveel woorden. Dit was voor vandaag. 2 testritten gedaan met verschillende motoren, een toffe sfeer beleefd binnen een biker festival rond circuit Spa-Francorchamps met verschillende motorfietsen, van de classic tot de high-end motorfietsen. Als je deel 1 had nog niet gezien, ga maar rap kijken naar mijn vorige video en laat iets weten wat je ervan denkt, met een simpele like of gewoon comment hieronder. Voor meer video's te kunnen zien, ga even de knop volgende duwen en dat is wat je moet doen. En ik zorg voor de filmpjes. Ik ben Motocapture geweest en tot de volgende keer, blijf veilig daar buiten. Tot dan!